Curaçao en Aruba monitoren de situatie rond het hantavirus. Dat is gisteren bekendgemaakt. Volgens Curaçao is er op dit moment geen directe dreiging. Het gaat namelijk om een geval waarbij 3 opvarenden van een cruiseschip zijn overleden. Dat is een Nederlands cruiseschip, maar dit lag in de buurt van Afrika. Er zijn 3 mensen overleden. Het hantavirus kan worden overgedragen via contact met urine, uitwerpselen, speeksel of beten van besmette ratten en muizen. En dat wordt nu onderzocht of het een gevaar voor Curaçao is. Nou, ze houden de situatie natuurlijk nauwlettend in de gaten, maar het is geen nadrukkelijk gevaar voor Curaçao. Geen directe dreiging, zoals dat dan zo mooi heet. En ook op Aruba is er door de directie Volksgezondheid onderzoek gedaan. En daar zegt er ook geen direct gevaar van hantavirus te zijn. Naar aanleiding van de berichten over het cruiseschip de Hondius. Er is natuurlijk wereldwijd heel veel over te doen geweest. Maar ook op Aruba